Ja, bommenwerk. Rob. Hallo. Ja. Ja, goed. Hè? Ik dacht eerst dat het niet. Hè? Nee, volgens mij niet. Ga maar toch volgens mij 1 uur. Het was nocturna om 12 uur in Rasufa, hoe dat? Rasufa, ja. Hè? Oh, kom hier. Ja, we zijn op de auto, maar het komt lawaai hier. Kom hier nog in, Rob. Kom hier nog naartoe. Palo. Oh, zo. Ja, goed. Nee, volgens mij was dat 1 uur op, dus oké. Doei. Met atoomcode. Hè? Met atoomcode.